De literprijs van LPG had altijd al leger westers van benzine. En ook de prijzen van die laatste brandstof terug het dak in binnen stappen hield iets meer mensen oer op gas. We hier voordeel verwacht dat we daar een heel soort werk van kregen, omdat we toen ook vonden de benzine best wat duur was ten opzichte van het autogas. Maar daar hebben we voor het jaar dan net zo volle drukte van gewoon. Maar dit jaar vanaf februari is het eigenlijk gewoon alle remmen los. We zijn inmiddels haast 8 weken in het fruit vol. Normaal spelen we met een week, heel 2 weken in het fruit vol en dan is 8 weken wel heel erg uniek. Om de prijs van benzine en gas goed te verlieken is de kilometerprijs van beide van belang. De adviesprijs van een liter LPG houdt je op 1,34. Dat komt bij gemiddeld gebruik uit op 11 cent per kilometer. Van benzine komt dat met een literprijs van 12,44, del op zo'n 16 cent per kilometer. Het inbouwen van een gastank kost het gemiddeld zo'n €2000. Dan is bij de meeste mensen rieden dat in een ieder uit. Maar bovendien heeft het ook wel direct het voordeel dat zodra het gassysteem erin heeft, dat ze direct een keer op tanken kist. Auto's op LPG stieten minder CO2 uit als benzineauto's. Nadeel is dat net elke pomp LPG verkeert en de wegenbelasting bij benamens zwiddere auto's hoger is als bij een vergelijkbare benzineauto.